Hij in je nek, Barry. Ja, wacht even, maar ja. Volgens mij heb je goed gepakt. Ja, dat is goede tape. Ja. Welke tape is dat? Welke tape moeten we nu Toyota First Aid Kit. tape. Heel goed. Er zit van alles in, behalve het pleisters. Wat je dan van zo'n woestijn? Ja, 18 plus. Nee, dat was het Portugal in het ziekenhuis. We blijven op dit pad gewoon fietsen. Oké, kom jongens. Hij wil verder, hij wil verder. Hij ruikt de stad. Jammer. Voor mij mag het hoor. Nee, doe maar niet.